In oren naar de gemeenteraadsverkiezingen van 16 maart wil de antifascistische Actie Friesland, kortweg AVA Friesland, actie vieren zijn partijen als de PVV, Forum voor Democratie, Vrije Partij Oost-Stellingwerf en Belang van Nederland. AVA Friesland neemt die partijen cryptofascistisch. Daarom wil de AVA actie vieren in de gemeente dat die partijen maaidogen benammen. Bij het gemeentehuis in Boetenpost wil de AVA actie vieren. Voor een reactie praat ik dadelijk maar Albert van Diek, listloeker van Forum voor Democratie in Karspelen. Maar eerst naar Reimer van Ruiten van AVA Friesland. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Eerst maar eventjes oer Boetenpost. Wat zie je hem daar correct doen? Ja, in Boetenpost, in de gemeente Karspelen, daar zullen we dus een heel groot spandoek ophangen met de tekst respect voor ruils en ien, stop racisme en fascisme. En daarbij willen we wat flyeren, wat flyers uitdelen voor Safir. En wat hoop je hem daarmee te bereiken? Nou, we hopen in ieder geval de meesten vooral te waarschuwen voor partijen als de PVV en het Forum voor Democratie. In uw zeggen ben dat cryptofascistische partijen, oftewel bedekt fascisme hanteren ze. En nou ja, goed, het is duidelijk dat we dat soort partijen je net onder de bewind gaan maken. En wat is er nou fascistisch aan voor jouw gevoel? Ja, fascisme, dat is een breed begrip natuurlijk, maar deze twee partijen voor u kenmerken zich toch een sterk nationalistisch karakter. Ze hanteren ook vreemdelingenhaat en het uitsluiten van bevolkingsgroepen. Het eigen volk eerst principe. Een eigen cultuurverheerlijking. En ja, toch zonder meer discrimineren ten opzichte van andere geloven, cultuur of zelfs rassen. Ja, nou is het wel zo dat fascisme wat je neemt, dat is een beladen term. Hè? Is dat dan verstandig om die term te broeken? Nou, we gebruiken de term cryptofascisme, het bedekt fascisme, omdat natuurlijk het in zekere mate bedekt is. Die kenmerken zijn bedekt door die partijen. Ja, maar ja, wat hing in bloot is, Forum voor Democratie is fascistisch. En ja, is dat dan verstandig? Ik weet het net, maar ze voldoen aan de criteria daarvoor. Dus dan hanteren we die uitingen echt. Ja. Nou zei Albert van Diek, de listloeker in Karspelen van Forum voor Democratie. Ja, zei je hem dat zissen, dan willen wij eigenlijk uitsletten. En dat is eigenlijk fascistisch. Wat vind je daar nou van? Ja, nou, ik ga persoonlijk net een volle boodschap aan deze partijen. En ook hun vraagstellingen net. Het is andere collega-politieke partijen, die willen echt net graag samenwerken met deze partijen. Omdat ze gewoon racistische kenmerken hebben. En dat is heel begrijpelijk. Dus ze veroorzaken je wezen zelf dat ze uitsluiten worden in de maatschappij. Ja. Nou doe je dit al 12 jaar, want je bent zelfs oprichter van de antifascisten in Friesland. En je zegt eigenlijk juist dat die partijen heel bot groeien. Hoe zou je dat dan zien aan? Nou, ik ben mede-oprichter. Er zijn nog 2 andere mensen die het AVA Friesland opricht hebben. Maar staat ik het je is dat de linkse partijen die had toch heel wat lezen litten de laatste zo'n 8 jaar. En daardoor had Rjoks, die had volle meer invloed gekregen. En die had ik daardoor meer aanhang gekregen. En het is gewoon de linkse partijen om dat toch te herstellen. Zou je daar dan net wijzen, Matte, eigenlijk? Maar jouw actie? Nou nee, want het is antifascisten, het woordje zei het al. Die ben rechtstreeks tegen fascisme en alle vormen van discriminatie en racisme. Dus wie treden zonder meer op tegen dit soort gevallen en dit soort partijen. Wanneer steen bij het gemeentehuis van Boetenpost? Waarschijnlijk, dit is nog net helemaal wist, maar waarschijnlijk de basis voor de verkiezingen. Dus een week ervoor. En dan zullen we daar even mijn groot spandoek staan en wat flyers uitdelen. Dank u wel, Van O. Prima, oké. Reimer van Ruiten van AVA Friesland over de actie zien wat hij neemt cryptofascistische partijen, bedekt fascisme dus. Daarmee doelt hij onder andere op Forum voor Democratie, vandaar dat ze dus ik moet een postactie vieren. De listloeker in Karspelen, dat is Albert van Diek. Is trouwens ik fractievoorzitter van die partij in Provinciale Staten. Goedemiddag. Goedemiddag, de heer De Haan. Wat vind je van de actie van de AVA? Het is een goed recht om actie te vieren, dus op zich is dat niks mis mee. En dat ze dan een week van naar Boetenpost komen is lijkt het niet prima. De uitspraken ben ik natuurlijk wat minder wie mooi. Ja, want Van Ruiten neemt jouw partij cryptofascistisch, oftewel bedekt fascistisch. Hoe denk jou daarover?
Nou ja, dat is, ik ken nog voor het eerst wat de beschikking dus is van cryptofascisme. Dus dan ben je verdekt fascistisch. En hij joeg ik wat on wat hij daar dan onder versteert. Van als Ian Grutskis op zien of haar aankomst. Of Grutskis op het land of regio waar erbij komt. Dat is dan een vertaling naar het fascisme. Nou ja, ik ben in Grutsk op mijn aankomst. En ik ben in Grutsk van de regio waar wij komen. Dat vind ik juist alleen nog maar goed dat het meest dat is. Je moet best wel een beetje in een tip staan. Ik denk dat fascisme bijvoorbeeld is dan een beetje Grutskwijze of nationale Grutskitopie. Fascisme is veel meer dan dat. En ik denk dat deze man wat elementen van het fascisme viert. Dat hij zelfs eigenlijk gebruik maakt van fascistische instrumenten. En dat maakt het misschien nog wel des te pijnlijker, dat hij zichzelf antifascist neemt. Ja, wat bedoel je daarmee dan, dat hij gebruik maakt van fascistische elementen? Nou ja, goed, ik weet net welke achtergrond deze man had, maar als er gewoon een analyse maakt van wat fascisme is, dan ben er een aantal kenmerken die je daaronder duidelijk kennen. En dat is onder meer dat oren geloren net jerwolst. Dat reist maar in je mening te dood. En als een mening die net bevalt, dan gist je daar in. Sterker nog, wilst te graag dat de moeder snoerd wordt. Dat is een van de kenmerken van de streming die we het fascisme nemen. Nou, dat is een heel gevaarlijke tendens. En dan wordt het vaak nog gepaard met geweld. Wat deze mensen vaak niet schuwen. Ja, dat vind ik zelf zeer kwalijk te nemen. Ja. Denk je ook dat deze actie nou skeerlijk is voor jouw partij? Geen idee. Ik heb ze vaker zien. Ik ben vanaf het begin al actief van Forum voor Democratie. Vaak ben het een paar mensen die op een evenement aankomen. Dus het is vaak net een hele grote beweging. Dus dat vind ik zelf wel dat deugt. Dus we zullen zien of dat een heel soort commotie gaat veroorzaken of heel erg in uw werkje gaat. Ik heb geen idee. Dat doet me direct net zozeer tegen. Ik vind het wichtiger dat ik deze organisatie gaat uitdenken over van wat is nou eens fascisme en wat zijn nou de signalen waarin een schemaat wat fascisme is. Als een partij die al de naam als democratie wat we in de naam ha, dan is het wel heel cru om te zeggen dat dit een fascistische partij is, het Forum voor Democratie. Ja. Een van de oorkenmerken van het fascisme is vanzelfs dat je in de democratie bent. Ja, en dat ben je ook net. Nee, vanzelfs net. Ik denk dat een van die grootste speerpunten natuurlijk direct de democratie is. Dus dan zou een fascist er van vorderen in het weer. Ja. Het blote afwacht zien wat die actie op Smit verzeilt en wat meesten daar mooi doggen. Dank voor jouw reactie in uw programma. Albert van Dijk, listloeker van Forum voor Democratie in Achtkarspelen.